De baan leidt er mooi bij. En dat mij ik wel, want na een soort stilte daar aan het tiert voor de Vereniging van de Autocross in Kolm stiert nou sneun de eerste cross weer op de agenda. Door corona wie dit net mogelijk en lei alles plat. Maar nou eindelijk mij de auto's de baan weer op. Oh, dit is gewoon piekenvel. Dit is gewoon super dat we hier net tocht met alle regels en alle maatregelen. Ja, we hier net tocht dat we het voor kan krijgen koen. Maar er zijn een aantal in het bestuur die hebben zich een hutte van maken. En op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje van de voorzitter die zei van, het gaat on. Officieel mij de vereniging zo'n 150 mensen ontvangen op het evenement. Maar dit wie voor haar net helder. Mijn negatieve coronatest of een vaccinatiebewijs verwelkomen ze zaterdag alleen nog de coureurs mij haar nederige help. We hebben ongeveer tussen 150 en 180 coureurs. Die hebben 1 of 12 treien, monteurs, helpers, die mooi. Als je 180 keer treien doet, dan zit je al bijna op het aantal. Per bult heb je ook nog 2 treien vlaggers nodig. Je hebt een wedstrijdleider nodig. Je hebt mensen in de jury hebben we nodig. EHBO hebben we nodig. Plus nog iemand die wat foto's en filmpjes maakt. En dan zit daar heel gauw op dat aantal. Dus zonder publiek, oors is net mogelijk. Dan is het te volle. De vereniging had het de oren die het net makkelijk gewoon. In maart wie het net zakelijk om een doneeractie op te zetten om de holleboppen wetter te houden. Het had goed uitpakt. En je bent ze el stiegen dankbaar voor. En dat had er mij voor zorgen dat zaterdag dit waren waar je hem kennen. Nou, we zijn al lang blij dat er organisaties zijn die de nek uit het dwars steken. En daar ik risico voor dwars te nemen, wat natuurlijk wel goed rotocht is. Je komt dus coureurs tussen de 150 en 180. Die betalen daar patiënten voor om hier te komen. Met hun helpers en alle meesten erbij. Dat brengt geld in het laadje. En daarmee kunnen we met z'n anderen verzwaren dat hier een hele mooie crossdag ontstaat zaterdag. En daar doen we het eigenlijk voor. We doen het al een beetje op een andere manier, maar wel zo, zodat het kan. En dan doet het het wel gewoon te doen. Waar andere clubs misschien al zeggen van, wie doet het even net. Gaan we hier op Kolm zijn, je leidt een hele mooie baan, hier is een mogelijkheden, wij doen het een keer al. De monteurs, de coureurs en degene in de jury wonen en de vrijwilligers, iedereen heeft er zin in. We hebben nooit tocht dat het toch koe en toch kan het.